Romana Montare. Bom menino, nós estamos no sacrifício de missa para Aue, já domingo, 22 de setembro de 2024. Deus quer para nós estar feliz. Pensei, nós temos que tratar de alcançar felicidade, dor de manter boa união e compreendimento. Sem união e bom compreendimento, nós não podemos alcançar felicidade. San Jacobo tem razão, ora ela bisa, caminha tem gente para envidiar outro e para actuar para ambição egoísta, tem desordem e tudo sorto de maldade. Laga nos trata de cada único outro de Jesus Cristo, Jesus, para assim a desordem e maldade não dominar-nos. Romana, me pedimos tanto, ponemos um telefone silent, lanta para assim nós recebemos o celebrante principal, Pastor Lemos. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. U allen van harte welkom hier in de kerk en ook als u thuis meekijkt met de livestream. Wie is de grootste? Wie deelt de lakens uit? Dit soort vragen zijn ook in de kerk niet vreemd. Het begon al met de apostelen zelf, die achter Jezus' rug over de rangorde aan het redetwisten waren. Jezus verrast hen, zoals altijd weer, door een kind in het midden te zetten, te omarmen en te zeggen: wie een kind als dit opneemt, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt niet mij op, maar hem die mij gezonden heeft. Dat is de hiërarchie in een notendop. Broeders en zusters, belijden we onze zonden, bekeren we ons tot God, om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. En de tekst vindt u op bladzijde 1 onderaan de pagina. Mita.
Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. De Heer zij met u. Laat ons bidden. God, wanneer de machtigen der aarde uw volk bedreigen, zijt gij het die ons redt.
In Jezus zien wij hoe gij het opneemt voor de kleinen. Geef ons een onwankelbaar vertrouwen. Laat ons in vreugde en verdriet belijden dat gij de God van leven zijt. Dat gij uw dienaars redt, in tijd en in eeuwigheid, door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Prima lectura, tasta voor de sabedoria. Hende nang sin sabedoria tabisa. Bampone trampa pa e hende recto. Eta strobanos. E nota de acordo com nos mora de hasi. Eta tira na nos cara com nos nota obedecer a lei de Deus. E com nos ta peca contra a tradição. Bang miranto se tem razão ou não. Bang mira que está para de subida. Se em verdade rende recto ta ajude Deus, anto Deus lo ajude e livre for de mão de inimigo. Bang someter na insulto, bang maltrate para nos hanhar se em verdade é manso e tem hope e paciência. Bang condene na morto vergonzoso, pa sombra segundo eta pretende, tem que lo salve. Palavra de Deus. Salmo responsorial, ta salmo for de Salmo 54. E refrão ta bisa, Senhor, ta sostene mi vida. Nostur? Oh Deus, salva-me para o nome, com o poder que eu tenho. Sali para mim. Deus, escuta minha oração, paga atenção na minha palavra. Nos tur? Estrangeiro não alanta contra mim. Gente bruto que quita minha vida. Não te tem conta com Deus. Mira, Deus está me auxílio. Senhor, está sustendo minha vida. Nos tur? Lo me oferecebo sacrifício voluntário e lo me alababo nome. Sim, Senhor, para sobra, bota bom. Nos tur? De dos lectura, tasaka for de Jacobo. Romanan, caminha tem gente ta envidiar outro e ta actua motivar pa ambição egoísta, ting de sordo e tur sorto de maldade. Es não que tem a sabedoria que ta bem de Deus, na primeiro lugar, ta hiba vida puro. Também, não ta gente que ta trece paz, gente amável, abrir para atender, llenar com compaixão, sem perjuízo ou hipocrisia, e não produzir cosecha de boa obra. Gente de paz sembra paz para mim, para depois não cosechar não fruta não. Esta conduta que agrada a Deus. De tu repletamento e bringamento com outro também. Nota de bolso mal desejo não que luta de bolso padem. Bolso ta deseja algo, mas não por rainha. Pensei bolso ta clapa mata. Bolso ta envidia tudo lo que gente tem, mas bolso não por rainha. Pensei bolso ta brinca e pleita. Bolso não ta rainha nada, para sombra bolso não ta pede Deus. Tena hora bolso pedir mês, bolso não ta rainha toch, para sombra bolso ta pede com mal intenção. Bolso que despedir lo que bolso ganha para satisfazer bolso mal desejo não. Palavra de Deus.
De Heer zij met u. Lezing uit het Heilige Evangelie volgens Marcus. Yesus dispernan abai voor di ainam. Ia pasa door di Galilea. Yesus no tabatake paniun sa unda e tabata. Pasobra e tabata signa su dispernan. El abisanan e ju di hende lo queda entrega de man di hende. I nam lo mate. Mariba e di 3 dia. Di su morto lo e lanta. Ma su disponan no a comprenden e signanza i nan tabitin ni du di puntre alcu. Nan adrenta Cafarnao i oranan tabata na kas. Jesu a puntra su dispenan kiko bozo tabata discuti na caminda. Nan akeda ketu pasobra nan tabata discuti. Takua di nan tabata e sun di mas importante. Jesu a kai sinta yama edies disdos disponan i abisanan. E sun cuta di prome mestre pone su mes. Te de laste i sibri e otronam. El acoe un mucha chiqui pone me dinam. Brase i bisa. E sun cu risibi un chiqui asinaki den mi nober. Ta risibi mi mes. E sun cu risibi mi. No ta risibi ami. Ma e sun cu amanda mi. Woord van de Heer. Toen ze thuis kwamen, vroeg Jezus hen: waarover heb je onderweg aan het redetwisten? Ze zwegen, want ze hadden onderweg getwist over de vraag wie de belangrijkste was. Lieve mensen, eigenlijk hou je het dus niet voor mogelijk. Voor de tweede keer in korte tijd heeft Jezus zijn leerlingen bijgebracht dat hij zal vermoord worden op Goede Vrijdag. Maar dat hij 3 dagen na zijn dood zal opstaan met Pasen. En zij vinden er niets anders om dan ruzie te maken over wie de belangrijkste is. Geen vraag om uitleg, geen bezorgde reacties, geen diepe verontwaardiging. Nee, alleen maar een onderlinge ruzie. Waar we bij ons moeten afvragen, maken ze ruzie over wie nu de belangrijkste is, of over wie dat zal zijn na de dood van Jezus? Macht, dat is dus het enige wat hun interesseert. Niet de moord die op Jezus gepleegd zal worden. Je houdt het inderdaad niet voor mogelijk. Maar dat zouden ze beter wel doen. Want het gaat over de strijd om de macht die van alle tijden en ook van onze tijd is. Waarover wordt in verenigingen, in families, in de parochies en in de wereld getwist? Eigenlijk altijd over hetzelfde.
Wie is het belangrijkste? Wie heeft het voor te zeggen? Wie is de baas? Allemaal vragen die overal de kop opsteken en die zo goed als altijd de oorzaak zijn van ruzie, van tweedracht, scheiding en veel ergere dingen als oorlog, uitmoording en vernedering. En u kunt het lijstje best nogal aanvullen. Onderlinge verbondenheid moet plaatsmaken voor wederzijdse haat. En de macht komt in handen van gevaarlijke gekken, voor wie de machtsmisbruik, moord en corruptie, oorlog het enige levensdoel zijn. Merkwaardig is het evangelie is dat Jezus zijn leerlingen in hun strijd om de macht niet berispt. Hij zegt alleen heel rustig: wie de belangrijkste wil zijn, moet de minste van allen willen zijn en ieders dienaar. En hij fundeert die woorden met een heel merkwaardig gebaar. Hij plaatst een kind in hun midden, omarmt het en zegt: wie een kind als dit opneemt in mijn naam, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt niet mij op, maar hem die mij gezonden heeft. Misschien beseffen we het niet echt, maar dit is een van de belangrijkste gebaren en uitspraken die Jezus ooit heeft gedaan. Want een kind opnemen en het midden in een groep plaatsen en het omarmen gaat helemaal in tegen de gebruiken van die tijd. Kinderen kregen nauwelijks aandacht en ze telden nauwelijks mee. En nu zegt Jezus dat God zich herkent in zo'n hulpeloos kind, dat nog hoe dan ook afhankelijk is van menselijke aandacht, liefde en zorg. Zo is dus onze God. En zo is de mensenzoon die door God is gezonden. Geen machtige vorst, geen tiran, geen machtsmisbruiker, maar als een machteloos kind met kerst geboren, afhankelijk van mensen. Ze kunnen Jezus aanvaarden, maar ze kunnen ook hem verwerpen. Ze kunnen hem aanbidden, maar ook bespotten. Ze kunnen Jezus liefhebben, maar ook totaal negeren. Ze kunnen hem zelfs vermoorden door hem aan het kruis te slaan. Zo is God de Vader. Hij dwingt niet. Hij kent geen machtsmisbruik, geen haat, geen wraak en geen straf. Maar ziet als een kind uit naar aandacht, naar liefde, vrede, naar geluk. Lieve mensen, laten we proberen aandacht te hebben voor God onze Vader. Want we zijn allen geschapen naar zijn beeld en gelijkenis. Laten ook wij dus op zoek gaan naar liefde en naar vrede. Dus niet alleen aan onszelf denken en alleen aan onszelf luisteren, maar steeds weer te proberen om kinderen van God de Vader te zijn. Kinderen die onbevangen kunnen leven, die kunnen genieten, die kunnen lachen, maar ook kunnen huilen. Die kinderen kunnen zijn zonder eisen en zonder onvrede, maar steeds vol geloof en hoop en liefde voor God, maar ook voor onszelf en voor onze naasten. Amen. Mag ik dan uitnodigen om te gaan staan om samen ons geloofsbelijdenis uit te leren, zoals staat in het boekje bladzijde 6. Mi ta Heere.
Bidden we ons voorbeden. Romana, láganos acudir a Dios nos tata, confiando que Él escucha nos petición. Láganos reza, para a iglesia, sigue invitar todo o pueblo na mesa, que o mês a preparar. Ó Senhor, para toda gente, tanto pobre como rico, virá mais e mais consciente que não tudo está boiando. E como tal, ajuda outro para construir mundo melhor. Ó Senhor, para nós todos aqui presentes, virá maneira mucha chiqui delante de vos e queda obedecido nabo. Ó Senhor, Senhor, nosso Deus, escucha-nos dignamente nos oração. Assim nos maneira mucha chiqui, demos vista para o reino bini, para meio de Jesus Cristo. Ó Senhor, Tata Santo, nós está acudindo a boiendo de confiança para sobre a água, nosso refúgio e fortaleza. Pensei nós está resta pedido para turnos enfermos não que está sofrendo quebrante de saúde. Nós está pedindo também, Tata, para Alida Vanuei e para Meivelin Gonçalves. Sana não que o sanador. Ó Senhor, laga nos resta também para todos que a cumpleaños e que também cumpleaños. Nos resta para São Lin Wong, Leon, Alida Van Weyck, que a cumpleaños, Jade Peters, Ryan Kleinmuder. Também nos resta para Pastor Lemmens, que a cumpre 12 anos e meio, está missa de Tilburg. Senhor, siga drama, boa bendição ricamente ribanan. Ó Senhor, nós resta também para nosso irmão Alex, que vai regressar à sua isla natal, Beck, sua duche coração, para depois seguir riba e bom caminho espiritual. Ó Senhor, também nós resta aguardar para tur, nós defunto nanku abai nos dilante, tenha boa misericórdia com nan, abre bo reino para nan. Nanta Chica Kloster, Stanley Van Eyma, Ivan Requena, Ilona Weber, Sifrid Rojas, Adel de Jesus, Mercedes Criselda Til Cruz, Boy Tueibo. Senhor, tu nanan alma, sossego eterno e luz eterna, luz apanan sossegar na paz. Ó Senhor, Bidden we voor de zieken in onze familie- en vriendenkring, voor de zieken in onze geloofsgemeenschappen, voor hun mantelzorgers en al de zorgwerkers kracht en kruis mogen ontvangen. Voor een bijzondere intentie, uit dankbaarheid, en voor de vrede en gerechtigheid in de wereld. En al die intenties hier uitgesproken of leeft in ons hart willen samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoon. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tot zover de liturgie van het woord. We gaan verder de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collect worden gehouden en we zullen samen een lied gaan zingen.
bid, broers en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de almachtige Vader. Heer, gij blijft niet onverschillig wanneer wij onze handen opheffen in gebed. Aanvaard met dit brood en deze beker de gebeden van uw volk. En geef ons de gaven van uw Zoon, gerechtigheid en vrede, vandaag en tot in de eeuwigheid. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal, door Jezus Christus onze Heer, die met ons onbestendig lot begaan, is vlees geworden, geboren uit de maagd, die aan het kruis gestorven, ons gered heeft van de dood die eeuwig duren zou, die opgestaan voor goed, ons doet voortleven tot in eeuwigheid. Daarom met de alle engelen, machten en krachten, met al die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u en zingen u toe met de woorden. Nostra rogat bo, Tata misericordioso, pa medio di voiu Gesù Christu, accepta in benditiona e ofrendam nam acicunos ta ofrece bo, nostra presenta nanna bo, pa provecho di henter ecclesia cubo, a llama junto for di tu parti di mundo. Vadei i geu, Signor, i due pas i unat. Nos ta presenta bo, e ofrendam acquitande pa obispo di Roma, Papa Francisco, pa nos nes obispo Gerardus, i patu esnan, cuta varda, i signa e fe cattolico, cu nos a recibi di apostolum, corda riban bo iunum Signor, specialmente esnam, cu nos da respa, pe avo aqui, corda riban nostur, roni aqui bo dilanti, bosa di nos fe, bosacu nos sirbibo, nos a ofrece bo sacrificio di nos, alabanza i gratui, pa nos nes, i pa tur esnam, cu nos da stima, nos da pidibo, Dios vivui per dar reo, duna nos salu na alma ina curpa. Den union tu cu henter iglesia nos, que honra glorioso Virgen Maria,
Mama de Dios y Señor Jesucristo. Nos da honra José, su esposo, Bo apóstol, y Martinan, Pedro y Pablo, Andrés y tu Bo sultanun, Maranan mérito, e intercession Bo obtenepa, nos Bo yundanza y protección continuo. Den Bo bondad, Señor, acepta e ofrenda aquí unos. Bo ministronan y gente bo familia ta ofrece bo. Duna-nos paz, den e vida aquí. No laga nos vai perdi. Y conta nos bo di bo escogido donan. Benedicione y approba e ofrenda aquí. Así es aceptable den bo vista. Un ofrenda perfecto y digno de bo. La que virapa nos culpa y sangre de Jesucristo. Bo yo estima y nos Señor, kende anochi prome u su sufrimento. Acoge pan den su manan santo. Y cu su vista alza na cielo. Na bo de Dios, su stata todopoderoso, o así una oración de agradecimiento y alabanza. Dupreus el equibra e pan, y adune na si disponan bisando. Tuma bozo, turcome, pasobra esaki, ta mi culpa, culota entrega pa bozo. Dimes maniera después de cena. El acoge e cáliz incomparable aquí. Abolde reza una oración de agradecimiento y alabanza y apasa e cáliz paso dispernal pisando. Toma bozo, tu te bebe di ye. Pasobra es aquí ta e cáliz de mi sangre, sangre de alianza novo y eterno, colo da drama pa bozo y pa tu gente, pa perdón de pica. Así es aquí pa queda corda riba mi. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden. PCI, Señor, nos publico y ministronan, ta celebrar memoria de Cristo, boyo. Den grato recurrido de su pasión, de su resurrección y subimiento. Nal cielo nos da ofrecido por Dios de gloria y majestad. Voor die loke bo mes adunarnos, e sacrificio perfecto y sin mancha aquí, pan de vida eterna, y el cáliz de salvación. Láganos sacrificio que no bo agrado, y acepte cu justo. Manera bo acepta sacrificio, di bo servido abo,
e son di Abraham. Nos data din fe, entrambe in sacrificio santo di pan, e vigna cubo sacerdoto Melchizedek, a ofrece bo, Dios Todopoderoso non ta videbo, laga bo angel hiba, e sacrificio aquí na bo, altra den cielo. Anto llena nos, cubo gracia, y bendición avor cu nos ta ribisibi for di e alta aquí purpa, y sangragro di boiu. Corda Signor, riba esnam cuta drumi, din sogno di morto, esnam cu abai nos dilanti, marca cu sello di fe. Panan i pa tu, cu tu so seca din Christu, nostra resa pidi bo laganam renta den bo reindo, di alivio plus ipas. Pa nos tambe nos ta pidi, tuma nos din compagnia, di bo santo apostol i martirnam, di Hunan Bautista, Esteban, Matthias Barnabas, itur bo sanctunam, nossa ta pecador, pero nos da conta cubo misericordia y amor. No trata, nos maniera, nos merece, ma dona nos perdón, pa medio di Cristo, nos Signor, denkende bo ta dona nos, tur e vinam aquí, ja llena nan cu vida y salud. Ta benediciona nas nam ita hasi nam sancta. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Laten wij tot God bidden met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Nos data
verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef genadig vrede in onze dagen. Dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle angsten en onrusten. Terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de komst van onze Verlosser, Jezus Christus. Want van u is het Koninkrijk. Heer Jezus Christus, u hebt uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof in uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. En geef elkaar een teken van die vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Ziet lam Gods dat wegneemt de zonde der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt. Maar spreek en ik zal gezond worden. Fatores nan, cupa of outro motivo no por participar na Santa Comunhão, nossa reza é a seguinte oração. Oração de comissão espiritual. Oh Jesus, mi Salvador, oh Jesus, mi Senhor e mi Salvador, me te estimavo riba turcos e me te deseado e recebivo de mi alma. Me não vou recebivo de Santa Hóstia, pero dentro de mi coração na uma maneira espiritual. Oh Jesus, mi Senhor e mi Salvador, bom venir de mi coração, lagami braçavo, correnter mi alma e marami nabo, cultur mi desejo, no lagami nunca separar for divo. Amém.
Laat ons bidden. Heer, in Jezus, uw geliefde Zoon, hebt u ons getoond wat gerechtigheid is en ware vrede. Wij vragen u, laat ons die hier zijn gedachtenis hebben gevierd, een leven leiden dat het evangelie waardig is. Richt onze ogen op hem, die dienaar van alle wilde zijn, Jezus Christus, onze Heer. Amen. Romana, na nome da comissão, acta seguir alguma participação. Nós, seguinte, está no sacrifício de missa, lota 27 de outubro. Ribe dia aqui nós temos maneira turaya, nós feria de bolo. Pois você turta bom mini, chega cerca, compra e come turbolo que você temporâneo. Dia 26 de outubro, nós temos o concerto Conectar com Deus. O concerto toma lugar aí na St. Lucas Kerk, na Lage Witziban 91. Essa é um fundraising em combinação com a Comissão de Missa na Tilburg e junto com United Voices of Joy. Ainda nós temos algum carte no valor de €20. Essa é obtenível riba Eventix online. Se você tem problema para comprar caixa naquele online, você pode tomar contato também com qualquer pessoa da comissão e nós lo zorg para você essa aqui. Já são vindeiro 25 de setembro para 7 da noite, lo tem um santo sacrifício de missa especial na Rosmalen. Está no sacrifício de missa aqui lo conta com a presença de Monsenhor de Corte, Monsenhor Luís Seco de Corsou, Pastor Morrison de Corsou e Pastor Curtis de Corsou. Den e-book para trás, você lá tem toda informação também para o aqui. Esse não que seguir nos via de live stream e está no sacrifício de missa aqui, lota na Lambertuskerk, Torenstraat 1, na Rosmalen, 7 da noite. Para mais informação, pode tomar contato com Ludwina na 06 22 77 94 90. Me repetir, 06 22 77 94 90. Prometo me bisa aqui quando sabendo a água, me chamo Stephen Dilante, que eu quero bisa alguma palavra. Mantu Bontari. Bom, tiene de misgi? Mantu Bontari. Ah, oké, dank je. Heel goed. Ik wil eerst even stilstaan naar de 12,5 jaar van pastoor Lemmens, werkzaam hier in de parochie hier in Tilburg. Dat was dat vorige week? Vorige week, hè? Ja. Al 2 weken al, hè? Ja, dat was 2 weken al. We zijn met een kleine delegatie vanuit onze gemeenschap daar naartoe geweest. Dat was een hele mooie viering. Ik moest nog denken, aan het begin van de viering kwam ik u tegen. En u zei tegen mij, mijn wens is dat de kerk vol raakt. En dat was ook zo, hè. De kerk was helemaal vol. Dus dat geeft ook al een teken hoe waardevol u bent hier in Tilburg. En dat zoveel mensen bij elkaar zijn gekomen om samen met u de viering te doen. Dus nogmaals, namens ons weer gefeliciteerd met dit mooie mijlpaal. En wij zullen voor u blijven bidden. En God vragen, want ik weet dat er heel veel wisselingen zijn met priesters hier in Nederland. Maar we zullen blijven bidden dat we nog jaren van u mogen genieten hier in Tilburg. Hoor ik ga je doen. Ik ga je de moeilijk pa me shoden. Weet Alex laatste dia aqui na missa. So com pai tava aí para Corso.
Ela bisa nosi vanaf het begin que ela drinta den werkgroep promes, dus como ela drinta promes werkgroep promes, e di agora me cabe estudia pai mi país back. You know, tá daqui dan. Ai, não gostava, bota que era teaser, waar toch, nós depois de werkgroep overgaan naar commission, naar de commission. Então, começo da marcha verlegen mes. Nós Steven, não, coi não, me dá sempre boy, não, me dá sempre aqui, não, e como desse coi, não. Então, me tá contento. Então, me disse que echt, me tá contento com nós tá comissão e werkgroep que nós tá lá dando ainda um espaço para crescer, riba desenvolvimento personal. So, gaya que Alex tá duro de para aqui riba, aqui não, papia, wake. Tas que me com mim mesmo. Que bem, me tá contente com nós juntos, o mês também, eu vil que botar para ti, botar para zuxi, ok, o cara que doen, então, eu que é perfeito também, não? Hij wil het heel goed doen. Então, het punt também, então, wak com ela desarrollar, com ela seguir. Dus ik ben super trots op jou. Ik denk dat we dat allemaal zijn. We gaan jou behoorlijk missen. Maar ja, nós tá gun boa também. Para o back we vou douche isla na Corsou. Je zal behoorlijk gemist worden. Nee, moet je zeggen. Nós temos aardigheid aqui do babo. Tá bestei mesmo bem cuitas. Dus na conosco escucha, não dá para pedir sorria, mas você com estime mais show. Dank na Steven, dank na você cada um. 2018 ora com verdade. Mas como sabia em missa, é tempo em na Broekhoven zo weg. Agora com uma chega com SSC, anto meu mentor é tempo é Cheryl. Me digo né Cheryl na Corsou, me também missa católico tursima. Me também missa católico, anto aqui na minuto em caminho de bairro. Me por bairro. Anto Cheryl eri avisami. Pero tem missa católico na Tilburg. Me digo né sim, pero na holandês, a minha acostumada para pagamento, me sabe que coisa também são loic para mim. Eu digo não, tem missa católica na Tilburg e rond Holanda. Então, inarang me a começar bem, mas era conheci o tempo aí com Steven e com Nadine, o tempo aí a madrinha de um workgroup, me estava dando gosto bol, como é mais young de inteiro time. Cada viagem se não com bastante roupa bio para coisas que legal me dava senão. Anto, mas como começa a ajuda, para me dizer, qual que é o loic, e ainda grande, como porque era sem ajuda também. Cada viagem era aí, me tem chamada, ei Alex, botin, bem começa comigo. Alex não se custa tal e tal coisa, Alex em torno, Alex envolve. Como me quer sem ajuda, era madrinha, então me acorda. Depois de par de anos, Steven acercava, Steven e Alex batem par de anos de ajuda no workgroup, nós queremos dentro da comissão. Me digo Steven, não, esse aí não Steven. Steven na comissária me digo não, me digo Steven, não, Steven, pecador grande, me está aqui me deve dentro da comissão. Então Steven digo me, nos turta pecador. Hasta pastor, hasta monsenhor,
tá pecador. Esse não significa que vou perdoar na boa porte e ajuda para nós, missa católica, seguir crescer aqui na Holanda. Então, com esse aí, mas de comida drenta, tem que haver. Danke na vossa cada Estava de honor para mim, então sim. Danke. Bom, na costa mais lógica agora. Depois de missa, nós temos para vender pastete de queijo e pastete de carne. Nós temos repa de pampuna, croquete, sausage roll e letter. Me quero passar batimão hobby duro, aplauso hobby forte para nos cor de ave reunir em Cristo. Nós vamos um tremendo trabalho, e espero que possamos conseguir vir aqui na Mastan do Biá também. Danke na tour servidor de missa eleitor. Natural também, nós, pastor de casa, pastor Lemons, van harte bedankt. Bom semana, feliz domingo, de maneira Steven de Visita Turbia, agora com o Papa Deus, estima bastante e nós estamos. Para finalizar, estamos que bendição especial, estamos quase aia, algo que por exemplo, bindilante pastor está bendicionado bastante. De Heer zij met u. Zegen u, de almachtige en bemachtige God, de Vader, de Zoon, de Heilige Geest. Amen. En gaat dan heen in vrede. Ik wens u allen een hele fijne zondag toe nog.
Ja,